Van der 35 jaar terug, maak ik mijn beste entscheidung in mijn leven. Ik had al die jaren een heilige leven geleefd. Ik had een zoten gedaan met mijn zind. Ik leef mijn zind doller als al het andere. En in 1990, den 27. november, half 1 dat middag, knijd ik me bezit mijn bad aan. En mij weer zo angst, dat ik would met al mijn zinden in de hel landen. Ik schreef naar God. Ik vroeg hem of hij mij would mijn zinden vergeven. Ik maak de Bibel op Johannes 3:16 tot 21. Ik deed dat even lezen, ik weet niet veel welke. Ik vang aan te horen, ik vang aan mijn zinden te bekennen. Het eerste mal in mijn leven, dat ik voor God een fijne Pieter 2 breedje deed, hoe ik mijn leven opgeef en Jezus dat geef. Dan wordt Jezus sterk in mijn leven. Hij kwam in mijn leven aan. Ik deed hem aanladen, in mijn ziel aan te komen, in mijn hart, zodat ik would vrij worden van de sklaverij der Sünde. Und diesem dag, 35 jaar terug, word ik een kind Gottes. Ik glaube, ik had door meest 2 stunden op knieën gelegen, gepraat en geroerd, mijn Sünde bekend, en weet je wat Jezus deed mijn gebed achire, hij deed mijn Sünde vergeven, en hij maakt mij een nieuw mens. Dat is de dag dat ik Jezus een kind word. De beste dag in mijn leven. So dat mocht ik junt van jou mitteilen, dat Jezus als van jou nog krijgt dezelfde dag als dan, en wanneer du dat nog niet ervaren hast, verzeg dat mal, dan moet die leven Jezus geven, vang mal nie aan met hem, en hij wordt die zegenen, hij wordt die een nieuw leven geven. So dat moet ik van jou willen met junt mitteilen. Wer dat nog niet ervaren heeft, een leven met Jezus aan te vangen, dat so schwind als möglich euer dat te laat is. Wie wünsche die in die Familie noch einen schönen Tag mit Jesus.